Je kunt er net betiet genau bij wezen, maar dit Waalse jonkje Theo tocht hebben. Hij wie hier te gast in Belsum, dat de 5e editie van de keertsvariant Largus plak vond. Het is voor het eerst dat het Champions League toernooi Largus in Friesland spelen wordt. De KNKB is er dan ik wies maar dat het toernooi naar Friesland helle is, maar Belgische, Franse en Spaanse teams. Ja, daar zijn we natuurlijk hartstikke trots op dat wij dit hier organiseren mooi. In samenwerking met Jestron en Minneskeer en de KNV Belsum. Dus, en dat is voor de eerste keer, dus hartstikke mooi om dit een keer hier in Friesland te zien. En dat was dus geweldig, dus perfect eigenlijk. Het kaatsen of het peloton, zoals we in België kennen, wordt op dezelfde baan gespeeld. Er wordt een andere bal gebruikt, dat wel. Wij spelen met een rubberen bal, harde rubberen bal. En hier wordt het gespeeld met een bal die een koeienhuid gemaakt is. De handschoen. In België mag je met een handschoen spelen. Het Largus wordt gespeeld met voorgeschreven tape. Dan ook nog opslag. Bij het Largus mogen er maar 2 spelers opslaan. Bij het peloton of het kaatsen mogen 5 spelers opslaan. Dat zijn de grootste verschillen. Het gaat er op goede momenten fanatiek ontdaan, met name bij de Belgen. En dat is geen verrassing, zo denkt de bondscoach van Nederland, Geert van der Velde. Voor mij was het ook wel een cultuurshock toen ik hier 3 jaar geleden in Friesland aankwam. In Friesland Friese heel bescheiden mensen, sportminded wel, maar ik kom uit echt een fanatieke wereld. Ik heb 8 jaar bondscoach geweest in België, altijd met fanatieke kaatsers gewerkt, dus het was voor mij wel even aanpassen. Nederland die maar 4 teams mee. Team NL1 kwam het vierste. Ze verrasten terug het Belgische baas Rode Uterskeerklin in de hele finale. Nou ja, je ziet de 3 pools. Je ziet sterke teams ertussen. Dus nou ja, van tevoren had ik denk ik zou niet een finale verwacht. Nee. Maar in de finale wie Kerskens met 8-0 viersten te sterk. En Theo, die gaat nou wel even trauma oefenen. Of zou het toch een orensport worden?